geschreven in 1981 en dat wil ik nu in 2015 graag aan je opdragen. Ik hoorde iets soortgelijks zingen in het Glazen Huis Bodegraven 2015 en ja, dan ga ik natuurlijk mijn versie van 1981 weer opzoeken. Dat begrijp je wel. En ik ga hem nu zingen voor jou en hij is helemaal opgedragen aan Prins Glit. Nou, komt ie. Prins Glit. Oh ja, als ik het woordje kroket zing, doe ik een heel sexy danspasje. Dus, let op. Jingle bell, eet een frikandel. Of een frikandel speciaal, dat is het toch helemaal. Jingle bell, een kroket lust ik ook wel. Soms ook wel een kaas soufflé, daar stil ik mijn honger mee. Nou, dat was het liedje. Maar dan heb ik nog een probleempje. Beste Prins Glit, ik heb hier een kerstboompje. Die staat leuk, hè? Maar daar, een beetje uit beeld eigenlijk, heb ik ook een kerstboompje. Maar die is nog helemaal kaal. Geen ballen, geen pieken. Dus ik had een vraagje aan jou, Prins Glit. Mag ik naar je toe komen en je ballen eraf snijden? Dan heb ik ballen voor in de kerstboom. Ja, nou heb ik nog een probleempje, Prins Glit. Ik heb geen piek. Zou jij je... jingle bell, eet een frikandel. Of een frikandel speciaal, bloed en sperma door elkaar. Nou, dit was weer mijn kerstliedje voor jou. Gedverdemme, al dat bloed, doordat ik een piek wil. Bloed en sperma overal door elkaar. Dat was liedje goed, met het laatste woordje goed. Door elkaar en niet, ik weet niet meer wat ik zong. Jeetje man. La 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 la. Dit is Snowy. Oh, zo doen. Nee. Dit is Snowy. Wie vond je, hè, Prins Glit?